Hoe is het Huis van Katoen en nu ontstaan? Het is ontstaan in 2014, toen ik als oud-Almelo, want ik woon al 25 jaar niet meer in Almelo, maar in Den Ham. Vanwege de liefde, dan gebeurt dat. Hè. En ik heb nog steeds die betrokkenheid met Almelo. Ik voel me nog wel Almeloer. En wat mij ook pijn deed in die tijd, was al die leegstand in de stad. En waarbij ik dat combineerde met het gevoel van ik wil iets voor die stad betekenen. Ik heb al jarenlang een reclamebureau. Ik ben altijd commercieel bezig, maar ik zou ook wel wat vrijwilligerswerk willen doen. Dan kun je dat heel ver weg doen, maar je kunt het ook dichtbij houden. Ik heb toen gedacht, ik zou wat in die oude stad van mij willen doen, waar ik nog steeds heel veel voor voel. En waar ik die leegstand zo als ontzettend vervelend ervaar. En toen heb ik gedacht, het zou mooi zijn als er een plek zou zijn waar de deur altijd open staat, waar de koffie altijd klaar staat, waar mensen met elkaar in gesprek gaan over Almelo, plaatjes bewonderen van vroeger, als sentiment. Dus dat geldt voor mezelf ook wel, dat sentiment. En waar ik af en toe een expositie is, waar optreden is. Dat zou fantastisch zijn als dat zou lukken. En daar maar gewoon mee begonnen. Ik had in die tijd ook de ruimte om dat te doen. En ik ben daarmee begonnen. En dan haakten mensen aan. Die waren er ook enthousiast over. En we zijn toen ook de musical gaan promoten. Van Katoen en Nu. Dat was in diezelfde tijd. En na die musical zeiden we met de vrijwilligers die inmiddels bij elkaar waren gekomen. Van eigenlijk moeten we hier toch wel mee verder gaan. Want mensen vinden het fijn. Die herkennen dat gevoel van even ergens binnenstappen. Als een soort van dorpspomp waar je even met elkaar in gesprek kunt gaan. Misschien wel omdat je eenzaam bent. En we zijn daar na die musical in september 2014 zijn wij verder gegaan. En we zijn verhuisd naar deze plek. Hè, nu een fantastische A-locatie aan het water. We zijn verhuisd in januari 2015 hier naartoe. En daar is het alleen maar gaan groeien. Er is een bestuur bijgekomen, een klusteam. Er worden allerlei activiteiten hier gehouden. En het leeft hier en het bruist hier. En ja, in coronatijd is dat natuurlijk allemaal wat minder. Maar we hebben er heel veel vertrouwen in dat dat oude gevoel wel weer terugkomt met al die bezoekers. Wat mij vooral zo opvalt en wat heel weinig mensen dan weten, is dat jij ook degene bent die die exposities en dan vooral de geschiedenis van Almelo. En zoals nu de expositie over meer dan 300 jaar de Ten Katers. Dat jij je daar helemaal instort en dan daar allerlei dingen naar boven probeert te halen. Om dat zoveel mogelijk meer mensen deelgenoot van te maken. Ja, waar komt die voorliefde vandaan? Ja, dat is vooral nieuwsgierigheid. Ik ben geïnteresseerd in geschiedenis, in de geschiedenis van mijn eigen stad. En zo zijn hier al een aantal exposities geweest, waardoor ik dacht van, nadat we daarmee aan de gang gingen, wat mooi dat zo gegaan is. Wat is hier veel gebeurd in die stad? En dat wist ik helemaal niet. Hè. We hadden de ontstaan van de ziekenhuizen hier, we hebben Bolletje gehad, we hebben Dansschool Veenstra hier gehad. Allemaal exposities, ook ten kaarten waar ik zelf van dacht, dat zouden we hier toch wel graag een keer willen hebben, omdat dat alles met de stad te maken heeft. Al die mensen die zorgen dat hier echt wekelijks heel veel te doen is, daar moet je best wel een beetje trots op zijn, denk ik. Ik ben gigantisch trots op. Ik vind het heel mooi hoe dat ontstaan is uit een idee van wat we willen betekenen voor de stad. En als je dan ziet dat door heel veel mensen wordt opgepakt, door heel veel vrijwilligers, dan is dat superleuk om te zien. Daar krijg je energie van. Dus daar willen we nog heel lang mee doorgaan. En dat hebben we vorige week nog met elkaar uitgesproken met ons bestuur. Van, we hebben toch een mooie club met elkaar. En wat loopt het allemaal goed? En daar gaan we nog heel lang mee doorgaan.